Een daarvan is Meinte Abma. Hij werkt al 25 jaar als bregenwipper in de regio en is blij dat hij dat werk dwaan bleef mij. Op zich ben wij er hartstikke blij mee. En de jongens ik, dat jij wel in het veld bent en bij de jongens langskomen. Ze weten wat ze daar binnen. Ze hebben 4 jaar werk, dus gewoon 4 jaar en ik geen zwaargende mandje. De gemeente wil bregenwippers inzetten om zijn nijste budget van de bregen nog een orengrote rol spelen. Nou, het is eigenlijk vrij simpel en ik denk dat elke burger in Friesland dat herkent. Een vriendelijke zwaai, een glimlach op het gezicht, maar ook een correcte bediening op de bregen. Dat zijn voor ons belangrijke voorwaarden. Dat wordt waardeerd door de burger in Friesland, maar ook onze toerist. Zuidwest-Friesland denkt net dat het van afstandbudgetten van de bregen goedkoper is als uit een controlecentrum wij, zat de provincie vol. We zorgen het op een oren wijze. We hebben een orenvisie. Het is volle duurder. De investering om alles te digitaliseren. En wij vonden het extra belangrijk om juist mensen op de bregen te hebben. Vanuit de klantvriendelijkheid, gastvrijheid, het ambassadeurskip. Dus het is bij ons aan de ene kant een rekkensom. Het is goedkoper en dit is volle mensvriendelijker. De onstelde bregenwippers kunnen de komende 4 jaar aan de slag op een van de 15 gemeentelijke bregen. Waaronder die worden via de Wiemerts bij ons in Kahuizen. De bregenbetjenners die krijgen drok. Het al bregen passages is vorige simmer met 10% aangenomen.